sandwiches made of people. But they had a pretty caramel beef. She was better. But this, say now. Het was een gewone schooldag en Erwin ging naar school, want hij heeft les en zo. Mam, breng je mij naar school? Nee, red jezelf maar. Oké, oud wijf. Erwin liep gewoon het gebouw in, tot plots... Ik kom jouw stroom slurpen. Oh nee, het was Kevin de stroomslurper. Maar wie ben jij dan? Ken je mij niet? Ik ben de vrees van elk schoolgebouw. Alle schoolgebouwen zijn donker en leeg als ik ben geweest. Dus bereid je voor. Kelvin begon te slurpen en slurpen. Hij wist niet van ophouden. Hij zou gaan alle stopcontacten. Stop, Kelvin, stop! Hoe durf jij mij tegen te spreken? Ik, Erwin, de energiebespader. Ik ben hier om jou te vernietigen. Hou je vast! En zo ging onze held Erwin weer naar zijn lokaal. Want hij had les en zo. Tot plots Erwin tegen een muur aanliep. Die er eerst niet stond. Wie zijn werk was dit? Het was Piet zijn werk. Piet de energiepiraat. De man die alle energie kaapt. Het was een handlanger van Kelvin de kwaadaardige stroomslurper. Arr, jongeman, nu ben je erbij. Piet sluit zijn energielaser aan op het stopcontact en begint te schieten op Erwin. Want de energielaser kan niet zonder energie. Want anders heet het ook niet voor niets de energielaser. Want had jij gedacht... Erwin ontwijkt de laser en rent naar het stopcontact. Bam! Stekker eruit. Piet de energiepiraat smelt. En smelt totdat er een plasje over is. Erwin drong de plas op zodat Piet in hem zat en nooit meer kon terugkomen. Erwin had de school gered van het kwaadaardige. Zijn school had nog energie over nu. Erwin ging naar huis. Het was een zware strijd, maar hij heeft het overwonnen. Hij kwam thuis en zei... Hey, mam, ben weer thuis. Ja, inderdaad. Ik had helemaal geen les. Ik kwam alleen een piraten een bol slurpgeval tegen. Ja, vast. Moet even plassen hoor.
Maar oeps, toen Erwin ging plassen, ging Piet ook mee. Die zien we ooit nog eens terug. En zo leer jij maar weer dat je nooit Kelvin of Piet moet vertrouwen. Want energie kan opraken, dus wees er zuinig mee.